bosk. Met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert En Harry Haase. Je mij je één keer rieden wat de koning je het kocht had. Oh, een mobieltje. Ja, ja. Nou kan er altijd maar elke niet een belje en belangrijke dingen bepraten. De hele dag. Oh, fantastisch. Zo. Ik mag hem net storen, maar dat doe ik al vanzelfs. Maar deze heerlijke thee met citroen. Oh, in deze prachtige nijenmok. Ja, die toeken die matten der fot, hè? Ja, ja. Nu maakt ze er maar een mooi virke van, ja. Nou, tiege dank en ontzettend, hè? Ja. Ah, koninghert. Ja, ik ga hier heerlijke kastanjethee met citroen. Ja. Oh, wat had ik het toch druk aan, Joet, hè? Ga maar lekker zitten. Ja. Oh, ja, wees en waarachtig, hè? Ja. Och, jongen, wat had ik een dorst, sis. Tjoh. Ja, zet het maar even del, hè, Harry? Oh, Ja. ja. Nee! Oh, jongen. ik schrik me dapen zo. Nou, jongen. Nou, dat ging ik me krek goed, hè? Goed. Oh. Mijn heerlijke kastanjethee met citroen is voort. Ja, maar het is net oor mijn telefoontje heengegaan, hè? Harry, doe mij nooit een kopje thee naast mijn telefoontje del zetten. Het kan net oorwetter thee en zog zo wat. Ja. Oh, jongen. Oh. Ja, je praatte met koninghert, de koning van het Kruttebosk. Ach, Koninghert. koningskiep. Ja. Dus, Koninghert. momentje, ja, koningskiep. Harry, ik kom wel naar de keukentafel voor een bakje thee, hè? Nou, Jezus. ja, hier ben ik weer, ja, koningskiep. Ja, nee, het weer Harry maar, hè? Ja, we zijn waarachtig. Ja, dat is goed dat je daar bel je, ja? Ja, fijn. Ja, toch. Nou is deze thee ek al weggehoord. De koning praat maar en die praat maar. Maar waar kan ik nog eens gezellig kletsen? Hey. Hallo, leefplantje. Hoe gaat het met jij? Met mij gaat het... Nou ja, net zo goed. Het is hier nog net gezellig meer. Hallo? Kist u ek al niet waarom, Sisse? Ja, dat is weer. Ja, het is goed dat wij dat even bepraten, koningskiep, hè? Ja. Nou, bedankt. En ontzettend, hè? Ja, ontzettend, hè? Ik had gewoon een zere kiel van al dat praten, man. Nou, dat is pech. Ja, Man, kastanjethee zou we helpen. ja. Maar ja, die is er net meer. Nou ja, sis. Oh, ik had een heel goed idee, koninghert. Ja, Wat? als jou nou echt een apparaat van mij keepje... Ja? Ja, dan kunnen we gezellig mij nog praten. Ja. Ja, heel gezellig. Maar we praten nou toch mij, noir? Huh? Ja, wis. Maar ik denk net dat dat heel lang wordt. Ach, onzin. Ik praat nou al langer dan een minuut lang met die. Oh. Ja, jo praat mij, koninghert, de koning van het Kruttebosk. Ach,
Ach, kabouter Spillebeen. Ja. Oh ja, dat is net zo best. Nee, ik zal zien wat ik dwang heb, hè. Ja. Nou, wat zei ik? Nou. Goeiemorgen, koning Hert. Ja, hier is jouw maas eten. Zo. Oh, man. Wat had ik verslipt, hè? Mijn hele stem is voort, Harry. Oh. Toch denk een beetje zeer, hè? Oh. Neem door maar eventjes. Wat is jou? Neem door maar eventjes op. Oh, telefoon. Ja. Hallo, jou spreken met de belangrijke lakai van koning Hert. De koning van het Gruttebosk. En mijn naam is Harry Hasse. Oh, ja, hallo, Stiekelbaar. Ze is het Martje mij. Ja, vertel maar, ja? Oh, ja. Ja? Het is Ja? Harry. Ja. Harry. Oh, echt weer? Harry. Ja. Harry. Oh, Harry. een momentje. Waar is het? Ga maar even naar de keuken, ja. En zet maar wat thee, ja. Ja, nee, sorry, dat wie de koning, ja. Nou, man, mijn eigen thee. Ja? Ik- Ja. Oh, echt weer? Oh. Ja. Ja. Oh. Nou, je snottergaasje. Wat is je lekker stil, hè? Smaak goed als toen net praten kist, jongen. Oh, wat een goeie grap. Ja. Wat je stoge moppen vertellen. Ja, dit is de tred al. Ik leid ze me slap. Oh, ja. Oeh. Ik voel me hier een beetje nuwe. Ik moet ook maar even ophangen. Nou, doeg. Oeh, ik word hier een helemaal dwiel in de kop. Heerken. Dat komt van het mobieltje. Elke die wil me bellen en belangrijke dingen bepraten en moppen vertellen. Ja, dat is heel gezellig, ja, maar... meneer, een stuiter ervan. Lip markeren, Harry, lip markeren. Maar misschien is het wel heel belangrijk. Nee, zo dit. Nee, doe nou. Oh, nee. Oh, jee. Snottergaasje. Nou, mijn holle is nou in elk geval net meer tureluurs. En mijn eren, die stuit er echt niet meer. Kopje belthee. Belthee, wel nee. Nou ja, Ja. maar citroen. Oh, mijn citroen. Van de stoere belthee. Vist u dit echt een leuke video?
Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.